aardappelen groentevlees op zo'n Hollands. Jawel. In het kader van mijn serie Eten met Sjaan hebben we hier aflevering 3. Eten met Sjaan, aflevering 3 hebben we hier. Kijk eens even. Als dat lukt, en als het niet lukt, dan lukt het niet. Dit is een stooflapje met aardappelen en rode kool. Dit zou je gewoon Hollands, aardappelen, groente, vlees. En in dit geval komt het van Sjaan. Oh. En in dit geval komt het dus van Sjaan af. Mijn geliefde buurvrouw Annex Mantelzorgster. En dit heeft ze gisteren dus al gebracht. Maar toen kwam het er niet van. Dan heb ik het in de magnetron gezet en net dus flink even opgeknald in de magnetron. En dan komen de dampen er dus vanaf. Dus het is waarschijnlijk niet zo lekker als het gisteren had kunnen zijn. Desalniettemin, Oud-Hollandse kost. En gezond, hè, dat wordt wel eens vergeten. Gewoon Oud-Hollandse, gewoon normaal aardappelen, groente, vlees. Terwijl iedereen moeilijk zit te doen met rijst en pasta en weet ik veel, wraps en. Wel leuk. Ah! Juist, Oud-Hollands. Er zit ook iets van jus bij, althans een sausje, op een stooflapje. Ja, we hadden het erover. Sjaan komt regelmatig bij mij kijken op de computer, op YouTube, naar recepten. We zaten dus te kijken bijvoorbeeld naar Vlaamse stoverij. Dat is dus gewoon stoofvlees eigenlijk. En dan praat je al snel over chocoladelapjes die je in stukken snijdt. En dan in een soort gietijzeren pan, zeg maar. En dat moet dan van alles bij. En dit is dan geen stoverij, dit is een stooflapje. Wat voor stooflapje weet ik dan niet. Ze heeft het erover gehad. Wat voor kruiden, wat voor dingen dat erin zaten. Ik ben een straal vergeten. Maar dit is een bijzonder smaakvol stooflapje. Ik zal het morgen weer eens vragen als ze weer thuiskomt. Misschien nog iets van een recept bij kan zetten. Maar dit is. Ja, ze kan het koken hoor, mijn buurvrouw. Ja, absoluut. En ik voel het ook heel vertrouwd. Kijk, vroeger zijn we opgegroeid. Mensen van mijn generatie, zeg maar. Ik ben 55. De oude sok. Wij zijn nog opgegroeid met gewoon aardappelen, groente, vlees. Dan zijn we misschien een beetje verleerd in de loop van de decennia toen alles anders moest en zo. Maar als ik dit zo eet, dat voelt heel vertrouwd aan. Het is een connectie met mijn vroegere ik, het is een connectie met toen ik nog thuis woonde, toen alles nog veilig en normaal was. Ik weet nog, het eerste wat vroeger spannend was macaroni. Met spek, weet je wel, smak, weet je dat? Dat goede koper vlees en dat bakte je dan op. Het zat in van die blikjes met zo'n draaiijzertje om het dekseltje los te draaien. Blokken snijden in de macaroni. En toen kreeg je ook die zakjes. Zakjes voor nasi, zakjes voor bami. En dat was toen heel spannend en heel apart. Exotisch.
En dit is dus weer terug naar hoe het was. Langs het tuinpad van mijn vader. Dat soort gevoel krijg je erbij. Ik voel me weer jong. Oh, vet. Er zitten ook vetkantjes aan. Dat is ook weer zo wat. Tegenwoordig moet overal vet vanaf. Vetkantjes, vlees, vetkantjes. Oeh, is niet goed afsnijden. Hop, nee. Vet is juist goed. Dat is een van de laatste wetenschappelijke ontdekkingen. Vet is eigenlijk helemaal niet goed. Kom eens mee. Word je dik van? Obesitas, weet ik wel. Nee, maar dan blijkt dus dat vet juist wel goed is. Bijvoorbeeld boter ook. Niet die suffe margarine, die braadboter, die vloeibare zooi. Nee, gewoon roomboter. Ouderwetse roomboter kost ook nog niks eigenlijk. Is hartstikke goed. Zwaar gezond. Man! Nou, zie je. Dat ze het vroeger nog niet zo slecht begrepen hadden eigenlijk. Laten we wel wezen. Zoals mijn moeder en mijn vader. Opgegroeid in de Peel. Ja. Daar hadden we het over bloedworst, balkenbrei, omelet, erwtensoep, pannenkoeken, vette hap. En alles wat daar rondliep, ik in die tijd ook, slank. Slank. Dus ja. Je vraagt het je af. Je kunt het je afvragen. Ik weet het niet. Ik weet alleen dat ik lekker ben. En dat ik daarvan geniet. Geniet. Ook zo wat. Dat mag tegenwoordig eigenlijk ook niet meer. Je mag dingen niet meer lekker vinden. Het moet gewoon zijn. Je moet godverdomme rauwe graankorrels naar binnen happen. Je zit overal met pijnboompitten. Waar je je kunstgebit scheef op knoopt. Ja. Je yoghurt zit met een zure bek. Oh, wat is dat gezond? Niet intrappen, mensen. Het is niet zo dat ongezonde dingen per definitie onlekker zijn. Nee, het is niet zo dat gezonde dingen per definitie onlekker zijn. Maar het is zeker niet zo dat... Ik kom er even niet uit. Trek je eigen conclusie. Ik breid er een eind aan. Met dank aan buurvrouw zus Sjaan. Heb ik al gezegd dat er dochter zwanger is. De buurvrouw zus dochter is zwanger. Dat wordt binnenkort een buurvrouw zus dochter kleinkind. Het leven kan zo mooi zijn. Hey, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.